Het was een sprint waarin specialist Strutinga het goud pakken kon. Hij finishte correct voor Fabio Francolini en Alexis Contain. De eerste wereldkampioen op de massastart. Je riest die zinnen op zet. Nou, de aanslag is natuurlijk fantastisch. Ja, zeker. Trainen natuurlijk voor de marathons ik. Maar ik hier nou dit hier echt mijn zin erop zet. Omdat het nou voor de wereldtitel gaat. Irene Wust helde het zilver op de 1500 meter. Ze moest het op die afstand opnemen tegen Marit Leenstra. De opening van Leenstra wie kreeg wat beter. Maar in de rondes daarna kon Wust het verschil maken. Uiteindelijk eindigde Wust op het tweede plak in een tijd van 51,76. Ik wou alles op alles zetten om zeker vandaag de laatste dag in het oude tier of het publiek iets heel moois te geven. En mezelf ook een hele mooie afsluiting. Dus dat was maar één ding waarvoor ik kwam en dat was goud. En op waarde geklopt dat wel. Zat gewoon niet meer in, alleen wel weer zilver. En misschien dat ik vanavond tevreden ben, maar nu ben ik toch nog wel een beetje teleurgesteld. De overwinning ging naar de Amerikaanse Brittany Bowe. Zij woei eerder ook al de 1000 meter. Maar haar 51,27 wie ze 15e rapper als Wust. Het brons ging naar de Amerikaanse verloofde van Jorrit Bergsma, Heather Richardson. Leenstra eindigde teleurstellend naast het podium op het 5e plak. De rest weer beter dit weekend. Ik weer lekker goed, maar als de rest beter is, dan kan je het van dan. Ik beter best wonen en dat is net lukt. Jesper Hospes kon net voor een verrassing zwargen. Hij was 10e in het eindklassement van de 400 meter. De Rus Pavel Kolesnikov was het eerste, voor Michel Mulder en Laurent Dubreuil. Hospes zucht maar ming de gevoelens waarom op zijn allereerste wereldkampioenschap. Ik heb genoten en ik heb laten zien wat ik waard ben. Alleen ik hier wat meer, als nou achteraf heb ik er wat meer van verwacht.